Hoi, ik ben Bas. Hoi, ik ben Els. En samen zijn we de soldaatjes. Die zin die zeggen wij al best wel vaak in onze video's van ons vlogkanaal. Misschien ben jij er al mee bekend. Dit is een nieuw kanaal. Als je daar niet mee bekend bent, welkom bij ons. We zijn in 2022 zijn wij geëmigreerd naar Zweden. En wij vinden het in dit kanaal leuk om tips en informatie te delen. Ja, en onze ervaringen. Onze ervaringen. En in deze video zul je ontdekken of wij spijt hebben van onze aankoop van onze woning. Tenminste, we hebben zonder te bezichtigen gekocht. En daar gaan we straks meer over vertellen. Leuk dat je kijkt. Even een klein woordje vooraf. Wij willen niemand aanmoedigen om de aanschaf van een woning te doen zoals wij het hebben gedaan. Dit is puur zodat je weet hoe wij het hebben gedaan en hoe wij dat hebben beleefd. Dus goed om even vooraf dat te weten. Dat was leuk hè, die tijd. Oh, Om echt. te kijken op Hemnet. Ja. Het verlekkeren over huizen, welke er allemaal te koop waren. En Zo tof. Je hebt al een beetje bedacht van, ja, we willen naar Zweden. Je hebt al een plan getrokken. Je gaat je huis al verkopen. En ja, nou op een ja, gegeven moment hadden wij natuurlijk wel een beetje de lijn getrokken tot waar in Zweden we wilden wonen. ja, We hadden Gothenburg hadden we echt als lijn. Jönköping, hoger willen we niet in verband met familie en vrienden in Nederland. ja, Ja, en dan begint de zoektocht eigenlijk hè. precies. Ja, wij hadden vooral dat Hemnet gedeelte, dat je dus gaat, het is een beetje het Funda effect in Nederland. Dat is echt, dat is heerlijk. Je hebt eigenlijk inderdaad dat je dan de hele tijd aan het verlekkeren bent en dan gaat het echt je op een gegeven moment zo, oh, het gaat helemaal in je lijf zitten van, oh, dat je dit gewoon misschien wel jouw toekomstige huis gaat noemen. Ja. En dan zie je iets. En dat hadden we natuurlijk op een bepaald moment, maar dan waren we nog helemaal niet op het punt dat wij dat meteen konden realiseren. Je ziet een huis en je denkt wauw, en je wil eigenlijk mee gaan doen met bieden en zo, maar we hadden ons huis nog niet eens verkocht. En we Ja. hadden al een huis daar gezien waarvan we dachten wauw. Ja, op een gegeven moment zijn we ook. We hebben een vakantie, in de Ja. meivakantie naar Zweden gedaan. En toen konden we ook dat huis bezichtigen, Ja, wat we hadden gezien. We hadden een afspraak gehad ook bij de bank. Dus dat liep ook al wel een beetje. ja, Het huis had echt veel potentie en we zagen ons daar ook al wonen. ja, We zijn toen ook mee gaan bieden zelfs. Hè. We hebben echt, dat gaat dan via de makelaar. We hadden ook nog helemaal geen persoonsnummer, we hadden nog geen bankidee. Dus wij stuurden dan de makelaar een sms'je en die schreef het dan op de site van Hemnet erbij. Wat wij boden, die hield ons ook op de hoogte van de andere biedingen. En elke keer die spanning van, oh weet je, gaan we nog hoger mee of niet? En nou ja, uiteindelijk hebben we de knoop toen moeten doorhakken van we stoppen met bieden. ja, en dat was dan op het huis wat wij ook bezichtigd hebben. Dat was het huis dat we bezichtigd En dat hebben. is in die vakantie geweest en dat bezichtigen was aan zich natuurlijk al best wel een beleving, toch? Ja, zeker. Want wij hadden zoiets van, nou ja, we schrijven in op een bezichtiging en dan, nou ja, je idee is dat je dan rustig Even het met huis de kunt makelaar, gaan ja. Nou, Maar ze dat plannen is dus iedereen tegelijk in. Ja. In ieder geval, dat was bij ons. Je komt gewoon met iedereen die interesse heeft, kom je bij dat huis. En de makelaar is er ook. En die kan je wel vragen stellen en die beantwoordt vragen. Ja, Maar je loopt echt met nou ja, behoorlijk wat mensen door zo'n huis heen te ja, kijken. heel apart. Het wordt helemaal gehyped daarmee. Ja, En dan zie je dus eigenlijk met wie je te maken hebt als je gaat bieden. ja. Misschien wel, dat diegene daar op dat moment ook bij is. Ja, dat is bij sommige dat is huizen ook, hè? Dat je per apart. se moet kijken, anders mag je niet meebieden. We Ja, hebben namelijk ook wel eens gehad met een ander huis waar we interesse in Ja. hadden. Toen zeiden ze nee, er is al behoorlijk wat interesse, dus alleen mensen die kijken bij de open dag, die mogen meebieden. Dus dat wordt ook wel eens gedaan. Nou, wij hadden in dat geval dat wij ook mochten bieden.
bij die woning. Ja. Zonder dat wij onze Zweedse bankrekening hadden. Ja. Dat was eigenlijk ook wel weer grappig. Want later in ons proces kwamen wij juist eigenlijk voor de situatie dat wij wilden bieden. Maar we hadden de rekening nog niet. Ja. We hadden hem al wel in aanvraag. En dat was wel heel erg goed. Want dat is dus ook wel een dingetje. De ene makelaar die zegt, ja maar jij wil bieden en dat mag alleen maar als je een Zweedse rekening hebt. En een andere makelaar zegt, ja maar prima. Geen probleem, kom maar. Ja. Gewoon een Nederlandse rekening overboeken, geen probleem. Dus het is heel raar. Je hebt echt het idee dat je heel afhankelijk bent of jouw makelaar gewoon vertrouwen erin heeft. Of dat hij zegt, nee, by the rules. Bij het huis trouwens waar we nu wonen, mochten we uiteindelijk meedoen met de biedingen. Omdat onze contactpersoon van de bank heeft aan onze makelaar gebeld om aan te geven dat Stockholm akkoord had gegeven op onze bankrekening. En dat wij dus echt zeker waren van een rekening. En omdat degene van de bank zo persoonlijk gebeld heeft met onze makelaar, mochten we dus meebieden op dit huis. Ja, dat is echt bizar als je erover nadenkt. Ja. En dat is een bijzonder eigenschapje ook van hier Zweden. Dat op het moment dat je ergens bij een bank binnenkomt lopen, dan word je persoonlijk geholpen. Ja. Nou, deze vrouw heeft ons ook persoonlijk dus hiermee kunnen helpen. Een soort persoonlijke service die je eigenlijk in Nederland niet meer kent. Ja. Maar zo'n bankrekening aanvragen duurt dus ook best lang. In dit geval hebben wij dus het ook over een verschil tussen een vakantie, zeg maar in het voorjaar. Ja, in de meivakantie. In de meivakantie en echt een beetje in het midden van het jaar. Dus zeg even een paar maanden later, 2 maanden later, stonden we voor de situatie dat we bevestigd moesten hebben om te kunnen bieden op de woning waar we nu zitten. En dan kunnen we meteen inderdaad ook het ezelsbruggetje maken naar hoe ging dat dan met onze woning waar we nu wonen. Ja. Als je terug gaat in de tijd, 2022, ik was zwanger van Inda, behoorlijk zwanger van Inda ook zelfs, want we hebben het dan inderdaad over de meivakantie en over een paar maanden later dat we de bezichtigingen deden. In september is Inda ook geboren. In augustus zijn we toen geëmigreerd. Wel zoiets van, gaan we eerst huren? Of gaan we meteen kopen? Het was een beetje zo van, wat gaan we nou doen? Bij mij heerste heel erg het gevoel van, ik wil gewoon echt zeker weten dat we een plek hebben waar we gewoon kunnen wonen, waar we niet om wat voor reden dan ook ineens weer weg moeten. Ja. Ik wil gewoon in mijn bubbel kunnen met ons pasgeboren kindje. Ja. En gewoon de kinderen kunnen laten wennen op een school. Geen bouwval, waar we nog een hele grote verbouwing in moesten doen. Ja, geen bouwval, maar ook gewoon bij een school waar de kinderen gewoon naar school konden. En we gewoon echt die basis konden leggen die wij zo belangrijk vonden in het begin van ons emigratieproces. En toen kwam op Hemnet inderdaad dit huis voorbij waar we nu wonen. We raakten meteen enthousiast. Het zit in een dorpje. Dat betekent dicht bij de school waar de kinderen zelf heen kunnen lopen. Ja. Dus 5 minuten lopen. Dus een kleine 10, 5 minuten lopen redden ze het. Er zit een sporthal waar de jongens tafeltennis doen. Er zit een kerkgebouw waarvanuit ook de scouting wordt georganiseerd. We hadden zoiets van, dit is gewoon een dorpje, maar wel gewoon die tuin van 2000 vierkante meter die we wilden. Ja. We hebben wat concessies gedaan, want er zit ook een weg. Een redelijk drukke weg achter ons huis. Niet bij de voordeur, maar bij de achterkant. Die concessies hebben we toen gedaan. We keken, wanneer is dan die open dag? Nou, die viel echt exact samen met de bezichtigingsdagen van ons huis in Nederland. Dat we gingen verkopen. Precies. Toen dachten we, dat is leuk, maar dan kunnen we dus niet weg. We kunnen niet allebei weg. Nee. Want we moeten de bezichtigingen doen van ons huis. Bas kan ook niet alleen weg, want hij kan niet een hoogzwangere vrouw met alle kinderen en de bezichtigingen van een huis achterlaten. Nee. Dus dan stel je jezelf de vraag, en nu dan? Dan kom je dus bij het volgende punt van, op een gegeven moment heb je te maken met die situatie. Het is een gegeven dat je niet kunt bezichtigen. Je bent ook eigenlijk al een beetje gek op dat huis geworden. Je bent gek op het huis. Ja, het zit op de locatie, in het gebied waar je graag wil wonen. Het huis had een vraagprijs van 900.000 Zweedse kronen.
Ja. Dat is zeg maar Ja. een vraagprijs die lager is dan wat het uiteindelijk ons gekost heeft. Maar dat is ook redelijk vaak dat ze dat doen. Een beetje scherp inzetten en dan wordt er geboden tot een bepaalde hoogte. Dus wij konden op basis van die vraagprijs inschatten, nou, dat kunnen wij in onze situatie waarschijnlijk wel doorzetten met dat bieden. Ja, we waren toen al verder natuurlijk in ons eigen verkoopproces. Ja. We wisten waar onze woning op getaxeerd was. Ja. We wisten ook wat de makelaar verwachtte te krijgen voor de woning. Dus wij wisten eigenlijk wel. Dit moet wel waarschijnlijk lukken. Ja. Dat helpt natuurlijk ook enorm, dat je weet dat dat waarschijnlijk binnen je budget gaat blijven. En Ja. toch is het die woning die gewoon al netjes is, school dichtbij heeft, leuke dorpjes in de buurt, of steden zelfs Ja. eigenlijk in de buurt. We hebben een groot genoeg tuin. Op een gegeven moment, alles begint op zijn plek te vallen. Die puzzelstukjes die vallen op hun plek. Ja. En dan, op een gegeven moment, zoek je contact met de makelaar. Want je wil interesse gaan tonen in dat huis. Ja. En dat was in dit geval, de makelaar was een relatief jonge vrouw. En die antwoordde eigenlijk in eerste instantie gewoon niet. Nee. En toen dacht ik van, oh, heb ik misschien iets niet goed gedaan? Nog een keer even sturen. Ja, ik heb erg interesse, ik zou graag willen bieden. Maar het bleef echt heel erg stil. Dus kwam er uiteindelijk wel een reactie. En die reactie was eigenlijk als volgt. Ja, je kunt wel bieden, maar dan moet je dus een Zweedse bankrekening hebben. Want wij laten in onze eerste berichten ook weten dat wij vanuit Nederland Ja. interesse hebben. En dat was natuurlijk een beetje een punt waar zij, zeker in dat jaar, er werd toen juist eigenlijk de regelgeving werd aangescherpt. Ja. Ze waren bang voor witwassen. Dat Ja. wilden ze tegengaan. Dus ze werden strenger op huizen kopen Ja. door buitenlanders in Zweden. En dan snap je op zich ook wel dat de ene makelaar misschien daar gevoeliger voor is dan de andere. Want ja, ze zijn toch een beetje bang om op de vingers getikt te worden. Ja. Dus wat krijg je? Deze makelaar, die was op dat punt koud en kil. En die zei, ja, sorry, alleen als je een Zweedse rekening hebt. En toen gingen wij dus weer in contact met die vrouw die we bij de bank hadden ontmoet. En gevraagd, hoe zit dat met die bankrekening? Hebben we al goedkeuring vanuit Stockholm? Toen is die vrouw dus persoonlijk daar achteraan gegaan. Die heeft vervolgens mij laten weten, ja, het is goedgekeurd. Toen ging ik weer in contact met de makelaar. De makelaar zei, ja, dat is leuk dat jij dat zegt. Maar ik wil het horen Maar ik van wil de het bank. horen van de bank. Nou, ik weer naar de bank terug. De vrouw van de bank die zegt, Ik oké, bel er. ik belde. En vervolgens, de makelaar die had een telefoontje gehad van de bank. Ja. In dit geval Handelsbank. Misschien goed Ja. om even erbij te zeggen. Via de Handelsbank gegaan dit. En toen was het ineens een totaal andere vrouw. Ja. Wij gingen... Ja, super behulpzaam. En ook later nog zelfs. Hè. Ze bleef heel erg behulpzaam. Het was Ja. gewoon eventjes dat ze het spannend vond. Dat Ja. ze met buitenlandse mensen te maken had Ja. waarschijnlijk. En ze wilden het gewoon goed doen, Ja. denk ik. En toen hadden wij dus een bod gedaan. Want Ja. dat wilden we. Dat bod was gedaan. We hebben toen, zeg maar, een eerste bieding was gewoon de vraagprijs. En vervolgens dan Wordt er overgeboden. 24 uur gaat er in waarin er een reactie kan worden gegeven nog van de verkopende partij. En er kan nog een andere bieding binnenkomen. Dus het is natuurlijk super spannend. We hebben geboden op een huis Wat we niet hadden bezichtigd hebben. We hebben dus een ander huis bezichtigd. We wisten hoe dat bezichtigen gaat. Dit huis hebben we niet bezichtigd. Maar we zijn er gek op geworden. En je zet eigenlijk al alles in van, nou, je zet niet alles in, maar je zet heel veel in om dat tot een succes te maken. Dus dan krijg je op een gegeven moment het bericht op je telefoon. Piep, bieder nummer 2 heeft een bod gedaan. Ja. En dat gaat dan zo heen en weer. En dat gaat de hele tijd. En dan is het ook nog eens dat de verkoper helemaal niet het bod van de hoogste bieder hoeft te accepteren. De Nee. verkoper staat vrij om te kiezen aan wie die het huis uiteindelijk verkoopt. Ja, aan het begin gingen de stappen van bieden in vrij grote stappen omhoog. En toen op een gegeven moment ging het nog maar in stapjes van een paar... Kleine stapjes, ja. Enkele tienduizenden kronen, maar dat is dus enkele duizenden euro's. Nou, dat is in verhouding tot de totaalprijs niet veel meer. En op een gegeven moment werd duidelijk, oké, nou, die andere biedt niet meer. En dan is het inderdaad een gegeven nog van, oké, die stopt met bieden, maar accepteert de verkopende partij dan ons bod? Wat jij zei, dat is dus het punt ook van,
je moet eerst 10% van de prijs aanbetalen. Als de verkoper akkoord gaat met jouw bod. Als de verkoper verder wil met jou. Ja. Nou, op een gegeven moment kregen wij uiteindelijk antwoord dat zij daarmee verder wilden. Maar dan sta je dus weer met, oké, dan moeten we die 10% klaar hebben staan. Er is nog een belangrijk verschil tussen die 10% en er is ook 15%. 15% is de hoeveelheid, het percentage van geld wat je zelf moet inbrengen. Dus stel, je zou een hypotheek hier in Zweden krijgen, dan moet je wel 15% van de totaalprijs zelf als geld inbrengen. En de 10% gaat eigenlijk over een aanbetaling. En die aanbetaling moet je dus meteen al doen. En dan pas wordt jouw dan bod... kan de verkoper ook niet meer op een ander bod van iemand anders reageren. Dan staat het echt inderdaad vast. Toen hadden we het ook nog niet gezien. Nee. Toen we de aanbetaling hadden. En ook, wij wisten dat ons huis hoog genoeg zou verkopen, maar we hadden dat geld nog niet. Dus dan heb je het ook over... Ja, we hebben gelukkig dan hele lieve mensen in onze omgeving die ons daarmee hebben geholpen toen. Die hebben gezegd, oké, nou wij kunnen jullie dat voorschieten. Maar dat is dus ook een spanningsveld. Want je weet dat je genoeg geld gaat hebben, maar je hebt het nog niet. Dat is best lastig. En dan moet je dus eigenlijk ook om hulp vragen. Dat is ook niet altijd even makkelijk. Maar we hadden ons helemaal ertoe gezet, nee maar dit is het. Want wij hadden zo duidelijk aangevoeld dat die stap naar Zweden de juiste was. Ja. Dat we dachten... Ja, dit moeten we doen. En we voelden ook aan dat dit huis gewoon ons huis moest zijn. Ja. En dan hebben wij uiteindelijk dan die 10% overgemaakt. En dan komt er de rust dat je weet, oké, dat gaat je huis worden. Maar je hebt toen gingen we emigreren. Ja. Toen was het 8 augustus. 9 augustus. 9 augustus. We gingen emigreren naar Zweden. We hadden de nachtboot genomen en we kwamen aan in het zuiden, in Trelleborg. Toen zijn we eerst nog langs Karlshamn geweest naar de bank, waar we in eerste instantie onze aanvraag hadden gedaan. Vanuit daar meteen doorgereden om in ieder geval langs ons huis te rijden, wat we hadden gekocht. Het huis was toen een vakantiewoning en de Deense mensen waarvan we het gekocht hadden, die verhuurden het. Ja. Het huis was toen ook verhuurd, hadden ze ook aangegeven. Dus we konden er ook niet in om te kijken. Want het zijn natuurlijk mensen die gewoon op vakantie zijn. Ja. En ja, die hebben er geen boodschap aan dat andere mensen dat huis gekocht hebben. Maar we konden er langs rijden en we konden gewoon het huis zien en het dorpje zien. En nou, dat voelde gewoon al heel goed. We hadden toen de camping Miklafon waar we verbleven. Ja. Omdat we ook gewoon nog vakantie hadden. Het was ook nog zomervakantie. En daarna hadden we inderdaad huisjes in de buurt gehuurd, Airbnb's. Want de school begon al eerder dan dat we de sleutel hadden van ons huis. Ja. We mochten toen wel, we hadden toen contact gehouden natuurlijk met een makelaar. En op een gegeven moment hadden de verkopers aangeboden om voordat we echt de sleuteloverdracht hadden, om bij hun een fika te komen doen in ons gekochte huis. Dus dat was wel heel bijzonder. Heel bijzonder. Het waren super lieve mensen en nog steeds, want ze komen vaak nog op vakantie. Ze wonen in Denemarken. En als ze dan langskomen, of als ze op vakantie zijn, dan komen ze eigenlijk altijd wel eventjes langs. Van, oh ja, we willen dit nog even vertellen over het huis. Of, het is zo grappig. En het is een stel. En die man is zeg maar zo betrokken daarmee. Die wil zo graag vertellen over het huis nog. Want hij heeft er heel veel ziel en zaligheid in gestopt om dit huis te renoveren. We hebben een huis gekocht uit 1938. En er zit natuurlijk heel veel historie in. En we weten ook, in deze straat zijn ook huizen die in hetzelfde jaar of net daaromheen zijn gebouwd. Waar niet die liefde en aandacht in is gegaan. Ja, en dat die zie zijn je. Echt een beetje vergane glorie. Ja. Zij hebben daar heel veel liefde in gestopt en dat kon je ook zien. Wij konden ook echt wel aan de foto's wel zien dat het huis wel liefde had gehad. Maar je weet natuurlijk niet, bouwtechnische rapporten zijn eventueel te krijgen hoor. Maar ook dat is best nog wel lastig. Wij hadden simpelweg ook nog geen persoonsnummer. Je bent er niet in het systeem, dus je krijgt ook niet overal makkelijk toegang toe. We hadden echt op een gegeven moment zoiets, we worden teruggeworpen op gewoon vertrouwen. Ja. Vertrouwen erin hebben. En dat is uiteindelijk hoe het is gegaan daarmee. We hebben vertrouwen gehad dat dit huis goed genoeg zal zijn. Ik ben zelf gelukkig wel heel technisch, dus als er iets is, dan denk ik dat ik het wel kan oplossen. Daar sta ik er tenminste in. En dan kom je toch wel natuurlijk
voor een verrassing als er dan iets is. Maar dan kan je in ieder geval kijken van, kan ik het zelf oplossen? Maar het punt is nu natuurlijk, wij hebben ook gezegd van, ja, maar hebben we er uiteindelijk dan bij deze woning, toen we er helemaal inkwamen, hadden we er spijt van? Ja. Nou, spijt hebben we zeker niet. Nee. Het is echt gewoon een heel fijn huis, op een fijne plek, fijne buurt. De kinderen kunnen echt heel vrij overal naartoe. Dat is wel heel prettig, helemaal met nu 2 hele jonge kindjes en sowieso 5 kinderen. Ze hebben hun eigen sporten. Wij kunnen ze natuurlijk gewoon met alle liefde daarheen brengen. Ja. Maar ze kunnen ook zelf, als dat op dat moment toch even net iets fijner is. Ze kunnen zelf naar school, zelf terug. Meestal lopen wij even mee, voor de gezelligheid ook. Maar ze kunnen het zelf. De tuin is gewoon goed, weet je. Gewoon lekker ruim. Ja. De weg blijft voor mij met name. Jij hebt daar minder last van. Maar ik blijf die weg wel lastig vinden. Dat die gewoon heel aanwezig is. Ja, wij hebben dit onderwerp zelf ook niet vooraf gesproken. Hebben we spijt van het huis? Ik vind het grappig om te ervaren hoe, als je ook zelf een vraag aan jezelf stelt. We stellen onszelf daarmee de vraag, hebben we er spijt van? En die weg is inderdaad wat wij toen als een concessie zagen. En dat is denk ik eigenlijk nog altijd. Want wij hebben ook huizen gezien waarvan wij smulden. Ja. Idyllisch. Bos eromheen. Ja. Soms met water in de buurt waarvan je echt denkt wauw. En we hebben hier wel op 600 meter een meer. Maar ik bedoel dan water in het uitzicht. Ja, dat je het gewoon in je tuin hebt. Allemaal van dat soort idyllische huizen komen voorbij. Maar dan is eigenlijk even het punt van, oké, maar je hebt een bepaald aantal dingen waar het aan moet voldoen. En als je inderdaad in de rust en mogelijkheden bent, dan zijn we natuurlijk, het liefst zijn we daar ook. Zo waren we ook in de mogelijkheid om te bezichtigen, om te kijken van en af te wegen. Maar het kwam allemaal een beetje bij elkaar. Ik moest mijn bedrijf eigenlijk beëindigen. We hadden te maken met dat wij in de zomervakantie over wilden gaan. Alles viel eigenlijk een beetje soort van samen, waardoor we zeiden, maar we moeten die stap wel nu gaan zetten. Ja, we moeten het gewoon doen. We moeten het doen. Heel veel dingen in het leven kun je misschien zeggen, nou dat doe ik later nog eens. Maar dit zou dan echt een van die dingen zijn, dat als je eenmaal gaat zeggen, nou misschien over 2 jaar. Dan is de kans zo groot dat dat blijft verschuiven, want ja, de werkelijkheid is, het perfecte moment bestaat eigenlijk niet. Nee, klopt. Dat is eigenlijk wel ook waarom je op een gegeven moment zegt, maar dan gaan we er nu toch maar vol voor. Want het perfecte moment bestaat niet. In die zin was het voor ons een perfect moment. Wij hebben wel in een bevoorrechte positie gezeten dat we konden zien dat ons huis natuurlijk meer waard was dan toen wij hem gekocht hadden. Ja, dat is wij hebben onze feit. Overwaarde gebruikt ook. We hebben dit huis gekocht met daarbij nog een hele klap geld over. Ja. Dat we de eerste 7 maanden konden leven. En best wel ruim toen konden leven. Ja. Zonder werk. En gewoon dus hypotheekvrij. Ja, we in zijn. dit huis kunnen wonen. Ja, en dat was ook een van de dingen waardoor wij zeiden, wauw, dat gewoon kan. Je kunt op zo'n manier hypotheekvrij leven. Wij beseffen natuurlijk ook dat is niet altijd de mogelijkheid. Als je vanuit Nederland wil migreren, heb je niet altijd zo'n uitgangspositie. Wij laten in deze video's daarom ook zien van hoe is het bij ons gegaan. Ja. Maar er zijn heel veel manieren om te migreren. Je kunt ook naar Zweden migreren door op zoek te gaan al naar werk voorafgaand. Als je werk hebt kun je namelijk ook al je persoonsnummer krijgen. Ja. Kun je op die manier uiteindelijk ook na een bepaalde periode een hypotheek krijgen. Maar je kunt ook al huren. En ook huren eerst is een heel normale... Ja, en voor heel veel mensen werkt dat ook juist gewoon heel goed. Het was alleen vanwege de hoogzwangere periode waar ik in zat, was het voor ons gewoon geen fijne optie om te huren. Nee, jij had heel duidelijk, en dat snapte ik en heb ik ook heel erg gerespecteerd. Jij had echt zoiets van, nee, maar ik wil gewoon niet bevallen in een huur. Ik wil gewoon niet het idee hebben... Daar zijn we weer, hij viel even weg. Ja, je wil gewoon niet het idee hebben dat je elk moment weg moet. Dat had ik gewoon heel sterk. Je wil gewoon echt cocoonen met je gezin, met je pasgeboren baby. Ja. En dat is echt wel gewoon ook heel slim geweest. En daar heb ik ook nooit spijt van gehad. Precies. Dat is gewoon, dus nee, we hebben zeker geen spijt van het huis kopen zonder bezichtigen. We realiseren ons wel dat het natuurlijk voor sommige mensen ook wel kan tegenvallen als je niet bezichtigt. Exact. Het is ook een beetje het spanningsveld waar wij hebben gezegd we gaan op vertrouwen zitten. Maar je kunt daar nog steeds mee in de problemen komen.
don't try this at home zouden ze in menig video zeggen van moedig niet iets aan om iets doms te doen. Dus wij moedigen je niet aan. We zeggen alleen, voor ons was uiteindelijk dat risico, dat risico namen wij, omdat het voor ons daardoor uiteindelijk zo kon uitlopen als het nu is gelopen. Ja. En dat is dus ook soms, denk ik, ergens in het leven zo van, dan maak je wel eens een stap waar je vooraf van zou denken, dat zou ik nooit doen. Ja. Op die persoon afstappen die je denkt van, wauw, die vind ik superleuk, dat zou je misschien vooraf hebben gehad, dat zou ik nooit doen. Maar op het moment dat je door hebt, ik wil dat, en dat is met dit huis dus geweest. We hebben er een stap naartoe gezet, zonder dat we het hadden leren kennen. Wauw, dat is toch iets waarvan we vooraf misschien niet hadden gedacht dat we het zouden doen, maar we hebben het gedaan. En dat is toch ook alweer een leuk eigenschapje van hoe wij uiteindelijk hier zijn gekomen. En wij hebben namelijk dat ook, denk ik, gewoon kunnen doen door te beseffen, het is niet definitief. Ja. Toch? Ja, daarom. Je maakt keuzes en die keuzes zijn inderdaad gewoon niet definitief. Het emigreren was ook niet dat we zeiden van er is geen weg meer terug. Er is altijd een weg terug. Maar je moet het gewoon soms gewoon doen en dan ervaren hoe het is. En een huis koop je ook niet voor je leven. Dit moment in ons leven is dit huis gewoon echt een heel goed huis. En de plek waar het staat. Nou ja, we hebben ook dromen voor de toekomst later. Ja. En die dromen die zijn ook goed om te hebben. Ja. Dat is leuk. Eigenlijk dat woord spijt best wel centraal genomen. We hebben gezegd, ja, we kunnen er spijt van krijgen van migreren. We kunnen spijt krijgen van het huis dat we hebben gekocht. Ja. Maar je kunt ook spijt hebben dat je een stap niet hebt gezet. Ja, dat je het gewoon nooit hebt aangedurfd. En altijd blijft denken, hoe zou het zijn geweest als... En ja, dan heb je ook spijt. Ja, en dat is eentje die wij heel snel al door hadden. We hebben dat gehad op verschillende momenten in ons leven. Dat je zegt, dat gaan we doen. Dat was ook met het starten van het eigen bedrijf. Dat zijn momenten waarop je denkt... Dat was ook al toen we gingen samenwonen. Ja. Wij gingen samenwonen toen we een huis gekocht hadden. We hebben toen ook nooit daarvoor gehuurd. Zo spannend, ja. Jij kwam vanuit je ouderlijk huis. Ja. Ik woonde dan wel al een tijd op mezelf. Ja, helemaal mee eens. Maar toen hebben we ook gewoon het huis gekocht. En zijn daar voor het eerst van ons leven gaan samenwonen. Ja. En hebben daar ook... En dat was ook niet ons droomhuis. Het was gewoon ook net als... Gewoon een heel fijn huis. En we hebben er gewoon helemaal ons huis toe van gemaakt. Ja. De plek was fijn, maar ja, een droomhuis, ik vind dat zo lastig. Hè? Wanneer woon je nou in je droomhuis? Veranderen je dromen misschien ook niet gewoon altijd? Dat denk ik ook. Risico's nemen, dat is natuurlijk ook gewoon een klein beetje iets wat je probeert. Je probeert risico's altijd een beetje te beperken. Maar dat is niet altijd hoe je stappen kunt zetten. Als je alleen maar de risico's in alle situaties probeert te beperken, dan op een bepaald punt loop je er tegenaan. Maar kun je echt leven, zo gezegd, het maximale uit het leven halen, als je alles als een soort risicobeperkende... Ja, nou zeker. Soms moet je gewoon risico's nemen. Ja. Niet gewoon voor ons werkt het zo. Ja, maar je moet wel, als je het helemaal terugneemt naar van als je ergens naartoe wil, dat is hetzelfde met een auto. Als jij wat verder dus van huis wil, je denkt al gauw aan in een auto stappen, neem je in feite een risico wat je zegt van, dat heb ik ervoor over. Ik wil sneller van A naar B, maar ik ga wel ineens sneller op de weg. Risico's zijn onderdeel eigenlijk van het leven en ergens maak je een afweging. En wij wilden de risico's ook met migreren wel beperken. Maar dan op een gegeven moment kom je iets tegen waardoor je zegt, nou maar dit nu gaan we ervoor. Ja. Nou ja, dat vond ik in ieder geval een leuk punt om daarin mee te geven. En wij vinden het ook nog wel leuk om op een later moment de voorhistorie van waarom we misschien gemigreerd zijn ook nog eens een keer te behandelen. Ja. Dat hebben we in deze video niet gedaan, maar het gaat al zo snel, ga je door de tijd heen, dat we het voor deze nu afronden. En misschien kunnen we ook vragen aan de mensen wat ze graag, wat ze leuk vinden voor onderwerpen waar wij het over gaan hebben. Waar zijn er vragen over, waar wil je gewoon meer over weten. We hebben zelf namelijk ook een heel lijstje met allemaal onderwerpen die we graag langs willen gaan. Maar het is ook leuk om te weten waar jullie interesse en behoeftes aan hebben. Ja. Zet het onderwerp of de vraag die je hebt in de reacties onder deze video. En dan zullen wij gaan proberen dat eigenlijk in het lijstje te stoppen van plannen die we met dit kanaal hebben. Ja.
Heb je nou interesse gekregen in ons vlogkanaal? Ben je nog niet bekend met ons? Ik zal de link ook toevoegen van ons vlogkanaal. Ja. En daar krijg je een inkijkje in ons leven. En abonneer op dit kanaal als je dus meer video's zoals deze wilt bekijken. Tot de volgende keer! Tot de volgende!